Goedemorgen en welkom op je matje terug. We komen te staan met je benen ietsje breder dan bekkensbreedte. Je leunt meer op je hielen. Je knieën lichtjes uit slot. En we gaan onze wervelkolom gaan wakker maken door ons heup van links naar rechts naar voren te brengen en onze armen volgen. De kracht zit in onze benen. Ons bovenlichaam volgt de beweging van onze benen. Dus je rechterhip wordt naar voren gezwierd, links, en je bovenlichaam volgt. Dus als ik stopzet, is het gewoon, je duwt je rechterhip naar voren en je rechterschouder gaat naar voren. Linkerheup naar voren zwieren en linkerschouder naar voren. Je leunt meer op de hielen en verlengt een beetje je voorkant van je lichaam. We ademen in door de neus en uit door de mond. En je kan nog een diepe uitademhaling doen. En je kaken goed losmaken. En als je kaken loslaat, dan ook je heupen ontspannen. En er is een koppeling tussen de kakenwricht en heup. Het ontspannen van de kaak zorgt ook voor een diepe ontspanning en loslaten in het lichaam. En we laten los. Kom weer in de hielen. Breng je voorkant veilig gaan, je borstkas je kruin omhoog. Zetten onze handen in namaste-houding voor onze borstkas en we tellen onze borstkas een stukje omhoog. Kom weer meer in de hielen, schroef de hielen in de mat, verleng je voorkant en ga naar binnen. En eventjes naar binnen gaan voelen hoe dat het vandaag met jou is. En formuleer een positieve intentie voor jezelf, voor vandaag en ook voor deze yoga-sessie. Dat kan zijn van, ik ben geduldig. Of iets dat je wilt doen vandaag. Ik ga dus een uitdaging dat je zelf doet die haalbaar is, die realistisch is. Bijvoorbeeld, ik ga vandaag zacht aardig om met iedereen die ik tegenkom. Een intentie, dankbaarheid kan je uitspreken. En je formuleert deze in je hart. Sluit je ogen, ga naar binnen. Formuleer de intentie van binnen. En breng de intentie vanuit je hart door je handen omhoog te brengen naar je derde oog. Je bent je hart met je denken. En als je intentie vanuit je hart naar je derde oog zit, breng je die terug naar je hart. Ben je terug met deze intentie in je hart? En we laten het. Hou deze intentie vast voor de rest van de yoga-sessie. Zet een één voet naar voren, één voet naar achter. Rechtervoet is goed in de mat geduwd, rechterhiel is in de mat, vanuit bekkensbreedte. Stapje naar achter, je mag breder staan. En je ziet daar dat je bekken op de voorzijde is van de mat. Gisteren hebben we deze oefening ook al gedaan. Vandaag gaan we er iets van uitbreiden. We nemen een blokje vast. En het blokje steken we tussen onze bovenarm. Deze manier. Het eigen blokje zit net boven jouw ellebogen tegen elkaar. Eén voet naar voren, één voet naar achter. En we activeren eerst onze ademhaling. Vijf vingers onder de navel. Goed gaan in en uit. Adem in. Buik vooruit, uit. Trek je onder de navel dik goed naar binnen. Verleng je borstkas, verleng je kruin, verleng je abdomen. En we zetten onze blokje tussen onze armen. Goed rechter hier in de mat, goed linker heupen in de mat, dat je heupen naar voren komt. Van inademhaling brengen we het blokje naar boven. En laten we onze schouders zakken. Blokjes signaal tegen elkaar, polsen gaan uit elkaar, weg van elkaar weg. In en uit, laat je schouders vallen. En inademhaling duw je, heb je ellebogen naar voren en naar boven. Dan maak je kleine achterwaartse buiging. Nu gebeurt het, duw je rechterhiel in de mat, trek je rechter tenen omhoog, trek je linker tenen omhoog, linker hiel in de mat. Linkerbilspier is actief, klein achterwaartse buigen, schouder laten vallen en til je borstkas omhoog door je ellebogen naar boven, naar voren en naar boven te brengen. Je mag je hoofd naar achter brengen, maar als je spanning in je nek voelt, breng je je kin terug een beetje meer naar je borstkas. En dan krachtig gaan ademen in en uit. Kleine achterwaartse beweging, verleng naar boven. Verleng je ellebogen naar boven.
En uit deze houding gaan we nu in en uit. Kleine tors naar rechts. Naar voren in. Uit. Kleine tors naar rechts. Maar zorg dat je bekken naar voren blijft wijzen. In naar voren. Uit. Tors naar rechts. In naar voren. Uit. Tors de andere kant op. In naar voren. Uit. Torsie. In. En torsie. En kom naar voren. Uit. Maak je blok los. Mag je blok neerzetten. We nemen onze handen aan de achterkant van ons lichaam vast. Je kan je schouders vastnemen. Als het heel moeilijk is om je schouders vast te nemen, neem je onderarmen vast, of je polsen of je handen. We blijven de achterkant van ons lichaam vasthouden. Blijven in deze houding staan. Eén voet naar voren, één voet naar achter. Bekken naar voren draaien. Rechter knie is lichtjes uit slot. Duw je rechter bekken naar achter, linker bekken naar voren. Linker bilspier is actief. Kan je tenen gaan optrekken. En allemaal verleng je voorkant van je lichaam. En uit. Kom met de lange abdomen, lange borstkas naar voren. In verleng, uit. Kom naar voren. We gaan de onderrug niet bol gaan maken. We gaan proberen onze abdomen te verlengen naar voren. Borstkas naar voren, kruin naar voren. Goed duwen in de linker hiel in de mat. Rechter bekken. Die duw je naar achteren. Rechterbekken gaan niet naar buiten. Die duw je naar achteren. Kom in de voorwaartse buiging. Onderbuik komt op je bovenbeen. Dus dan niet plooien voorste been meer. Heel krachtig in die linkerhiel gaan duwen. Heel krachtig in die rechterhiel. Trek die tenen omhoog. Op deze manier gaan we de achterzijde van het lichaam gaan verlengen. Plooi de rechterbeen, linkerknie, linkerhiel, rechterhiel even krachtig in de mat. Verleng je borstkas, verleng je abdomen, verleng je kruin. En kom naar voren. Maak lengte aan de voorzijde en aan de achterzijde van het lichaam. Trek je tenen omhoog, kiel in de mat. Inademhaling. Kom omhoog. En zet je benen samen. Met je armen los. Andere namaste houding voor je lichaam. En je borstkas een beetje omhoog. Eén hand op de buik, één hand op de borstkas. En voel na. Sluit je ogen, schroef de hielen in de mat, doe je knieën zachtjes. Verleng je abdomen, borstkas en kruin naar boven, naar boven. Voel na het effect in je lichaam. We nemen het blokje terug. Linkerbeen naar voren. Rechterbeen naar achter. Zo nu het bek is breed, rechterbeen naar achter draaien. Plooi je linker kniestukje. Je duw je linkerbekken naar achter. En met je rechterbeen duw je rechterbekken naar voren. Blokje tussen de armen zetten. Inademhaling, blokje omhoog. Uit, laat die schouders vallen. Dus goed die schouders naar achter laten vallen. Naar beneden laten vallen, niet duwen, maar gewoon lossen. En op een inademhaling tellen we onze borstkas omhoog door onze ellebogen naar voren te brengen, naar boven en onze polsen naar buiten te brengen. Maar een kleine achteruitse buiging. Plant je rechter heel goed in de mat, ook je linkerhiel. Je bekken mag niet naar buiten vallen, doe je bekken onder je. Bekken is gelijkzijdig met de voorkant van de mat. En tel je borstkas omhoog, ellebogen naar boven, pols naar buiten, laat je schouders vallen. Klein achterwaartse beweging, evenveel kracht in de linker als rechter. Ja. Verbind je terug met intentie, verbind je ook met de zachte mildheid van je hart. Maar ook kracht in deze houding aan staan. Naar boven, naar voren en naar boven. Op een inademhaling. En uit, torsie naar links. In naar voren. Uit, torsie naar links. In naar voren. Uit, torsie naar links. In naar voren. Uit, torsie naar rechts. En je bekken blijft naar voren wijzen. In naar voren. Uit, torsie naar rechts. En we laten los. Ook kom op de grond. Terug, neem de armen vast achter je lichaam. Linkerbeen naar voren, rechterbeen naar achter. Bekken wijst voorzijde van de mat. Goed die rechter linkerhiel in de mat brengen. En rechterhiel, hoe je de uitdaging wenst, die kan zijn linkerhiel omhoog heffen. Zijn linkertenen omhoog heffen. Linkerknie is lichtjes uit slot. En verleng je borstkas op de flank. Kom naar voren. Goed dat die linkerhiel gaan doen. In, kom naar boord. Uit, kom iets verder. In, verleng je abdomen.
Right. Kom verder naar voren. Dus tegen je rechterhiel in de mat dat je bekken naar voren komt. Sorry dat je linkerbeen naar achter is, maar steek je linkerhoek al die lichaam. En blijf verlengen. Uit, kom naar voren. Doe je rechter linkerhiel knie een beetje als je abdomen niet op je bovenbeen zit. In de verlengen. Uit, kom naar voren. Kracht op je rechterbeen ook. Breng je tenen omhoog. In de verlengen. En kom omhoog. Uit, zet een stap naar voren. Met je handen los. Handen op de borstkas. Stel je borstkas omhoog. Geen hand op de buik. Geen hand op de hart. Maak het zachter van mij. Blijf 5 vingers onder de navel ademen. En voel het effect van deze houding. De volgende houding. Is er variatie? Je kan die starten met op een stoel of een krukje voor mensen die last hebben van op hun knie. Want de eindhouding die we gaan doen, is op deze wijze handen naar achter en borstkassen open. Als dit te moeilijk is, kan je altijd het puntje van een stoel of een krukje gaan zitten. De hielen goed in de mat van schroeven, tenen gaan activeren. Stoel nemen en op deze manier borstkas gaan open. Dus nu een klein beetje naar voren en terug naar achter. Hielen in de mat, schroef die. Hielen erin, zet je bekken open en op deze manier een achterwaartse buiging maken. Als je wenst, kom op die knie zitten. Hier hebben we ook 2 variaties. En volg de variatie die voor jou het makkelijk is. Kan jouw blokje op de mat zetten. Naast je benen. Je kan je tenen in de mat zetten voor meer kracht, waardoor dat die bilspieren actief zijn. En schroef die knieën in de mat. Zo doen. Schroef die knieën in de mat. Zet die tenen in de mat en blijf die hielen omhoog brengen. Verleng je front van je lichaam. Je kan eerst starten met jouw bips vast te nemen. En activeer die tenen. Want die hielen weg, die tenen in de mat. En als je kleine tenen in de mat wil doen, let op dat je hiel niet naar buiten valt. Stuur die hielen, die knieën in de mat en breng die hielen ook naar buiten. Schroef die hielen in de mat en voel dat je bovenste bilspieren actief zijn. Maar als je bovenste bilspieren actief zijn, je bovenbenen binnenwaarts draait, ga je opening krijgen aan de onderrug van je lichaam. Weet dat is wat kracht in de benen. Verleng je abdomen, blijf stevig aan, verleng je borstkas, verleng je kruin naar boven. Blijf hier eventjes. Zet je op stoel, zet je handen gewoon naast. Verleng je borstkas, verleng je kruin omhoog. Stevig adem, 5 vingers onder de navel. Open je hart, open je borstkas. En kom terug. Volgende is, oftewel blijf in deze houding, dan ga je een stapje verder. In verleng, uit. Je kan op je blokjes gaan leunen, met je vingertoppen. Belangrijk is, duw je bekken naar voren, die tenen in de mat. Bilspieren actief, bovenbenen draaien binnenwaarts door die knieën in de mat te brengen naar buiten te schroeven, die tenen in de mat. Kracht van de benen, breng je borstkas omhoog, duw je bekken omhoog. Als je voelt dat je compressie krijgt in onderrug, duw die knieën nog meer in de mat, duw je knieën naar buiten, tenen erin. Zet je handen op het blokje en adem. Schouders laag. Open de voorzijde van je lichaam. Open je hart, open je abdomen. Met de kracht van de benen kom je terug naar voren. Geef je handen op de grond. En maak je andere rug los. Adem. Adem diep, 5 vingers onder de navel. Adem krachtig. Oké. Komen terug in dezelfde houding. Dus kies je optie. Zet je op een stoeltje of een krukje, zet je handen of probeer eens je handen verder naar achteren te zetten. Dat je meer een achterwaartse buiging kan krijgen. Je kan ook hier gaan kiezen om je blokjes lager te zetten. Kijk wat er voor jou haalbaar is. Daag jezelf uit. En kijk wat jouw lichaam vandaag toelaat. Duw die knieën in de grond. Duw die knieën naar buiten. Breng je bovenbenen binnenwaarts. Duw die tenen in de grond. Duw die hielen weg.
Maar klinkt het. Actieve ademhaling. Actieve ujjayi-ademhaling. Ga naar achteren. Zet je handen op de hielen, op de grond, op een blokje. Duw je borstkas omhoog door de bekken naar voren te wijzen, boven je binnenwaarts. Maar klinkt het abdomen. En adem, vijf vingers onder de navel. Als je goed diep ademt, ga je ook heel je psoas, als heel de voorkant. Heb je geen spanning in de nek, kan je nek naar achteren brengen. Is dit veroorzaakt die spanning? Breng je kennis terug naar boven, naar voren terug. Nou, zo diep als je kan. Je wreef op de mat brengen ook. Breng je wreef heel hard naar de mat. Adem openheid, adem zachtheid. En kom terug. Zet je handen op de grond. Als je op je stoel zit, kan ze bekken enkel bewegen. Maak wat cirkels. We gaan spelen. Steek wat lengte, wat beweging, wat water in je ruggengraat, in je wervelkolom. Je bekken naar achter. Maak het terug vloeibaar van binnen. Als je voelt dat je ergens verkrampt bent, dat is niet de bedoeling. Maar als het zo is, dan steek je er terug beweging in. Volgende houding is een houding op de grond. Je kan op het blokje gaan zitten, wat gemakkelijker zijn. En één been recht, strekken onze rechterbeen. Breng ons linkerbeen naast ons. Het voordeel is dat je op het blokje zit, ga je ook weer meer je front gaan verlengen. Het kan zijn als je zegt van ja, voor mij, ik ben wel soepel vandaag, of kan je op de grond gaan zitten. Maar vaak gebeurt er wanneer je op de grond zit, dat je onderrug gaat dubbelen. Dat je voorkant gaat verkorten. Op een blokje te gaan zitten. En je terug die front gaan verlengen. Dus let op jezelf. Kies je eigen houding. Je moet niet competitief zijn ten opzichte van een ander. Maar kies wat er voor jou op dit moment oké is. Strek je rechterbeen naar voren. Kan je rechterbeen lichtjes plooien. Zodat je quadriceps gaat opspannen. Doe je bekken weg naar achteren. Doe je de wreef van de linkervoet in de mat. Kom je knie hoger. Zet een blokje onder je knie. Zodat je met je knie beneden kan duwen. Met je knie al ergens kan opduwen, ga je terug die opwaartse kracht krijgen. Net zoals je hier de hiel duwt, bek naar achter. En je heel die voorkant van je lichaam kan verlengen. Dus kom je knie niet op de grond, zet er blokje achter. Zet de handen verder naar achter. Duim naar voren wijst. Til je borstkas omhoog. Maak lange abdomen. Inverleng je voorkant en uit, kom een stukje naar voren. Plooi de rechterbeen, duw de rechterhiel in de mat, trek die tenen heel actief naar je toe. Het is niet de bedoeling dat je bolle rug maakt. De bedoeling is dat we lengte houden, dat er lengte in de flanken, lengte in de zij en in de abdomen naar voren gaan. Dan je handen naar achter brengen, om meer eventjes te gaan duwen naar voren. Dan breng je borstkas naar voren. We gaan niet diep gaan, we zijn niet diep. Duw die heel weg, trek die tenen naar je toe. En adem hier lengte. Schouders weg, alle bogen duwen weg van je. In verleng en uit, maak de torsen naar links. En kom er naar voren en uit, vanuit de navel, torsen naar links. Duw de linkerknie, blijf in de grond duwen. In naar voren, uit, torsen naar links. In naar voren, uit, torsen naar links. En dan voel je misschien door de torsies te maken, dat je meer naar voren kan gaan. Werktuig door de torsies maak ik meer spanningsveld los in mijn lichaam. En kan ik meer met de voorwaartse buiging in mijn borstkas naar mijn tenen dragen. Dus niet met de neus naar de knie, maar met de neus en de borstkas naar voren. Maak torsies. In naar voren, uit. Torsie naar rechts. Naar links. Helemaal naar rechts draaien. En naar links. En we komen naar voren terug. Linkerbeen naar voren. Weeg je benen wat. Neem je blokjes naast je. Neem je bekken omhoog. Laat je bekken wat vallen. Laat je wervelkolom lang worden. Oké. Okay. We wisselen van kans. Je kan merken dat je rechterbeen bijvoorbeeld nu dieper naar beneden gaat. Of je linkerbeen daarnet. Maak met de soepelheid van je heup. Plooi je rechter linkerknie. Rechterhiel in de mat. Trek die teen stevig omhoog. Duw je linkerbekken naar achteren. Als je voelt dat je knie niet op de mat komt,
zit een blokje onder je knie. En zo op die manier kan je kracht gaan duwen. Met je bek naar achter duwen. Net zoals van je bek naar achter duwt van je recht linkervoet. En we duwen die naar achter. Zet de armen naar achter. Verleng. Kom naar voren. Blijf met een lange abdomen. Lange flanken. Lange borstkas. Verleng je kruin ook. Inverlengen uit. Torsie naar links. Inverleng uit. Torsie naar links vanuit de navel. In en uit. Maak torsies vanuit de navel. Eén spanning in de schouders. Eén spanning in de nek. Nu actief je rechterbeen naar onder. Linkerbeen, hiel in de mat. Uit naar achter. Maak torsies. En je merkt misschien dat je dieper kan komen in de houding. Als je dieper komt, blijf abdomen, borstkas en kruin verleggen naar voren. En kom naar voren. Handen op de blok. Laat je bekken hangen. We komen zitten. Kom zitten op een stoeltje, krukje of op een blokje. Eén hand op de blok, één hand op de borstkas. Zet je hand op de bovenbeen, andere hand op het blokje links van je. Schouders mogen omhoog komen. Duw je schouders omhoog, maak je wervelkolom lang. In en uit. Torsje naar links en blijf die benen actief in de grond houden. En naar voren, uit, kracht in de benen. Torsje naar links. En kom naar voren. Torsje naar links. Andere kant. Dus de onderbeen zijn heel krachtig in de grond. Knieën naar beneden. Knieën duwen naar achteren. Bovenbeen actief. Onderbeen actief. Verleng je borstkas. Kruin. Abdomen. Blijf vanuit de navel ademen. In en uit. Torsje naar rechts. En kom naar voren. Uit. Torsje naar rechts. In. En dan hoor ik makkelijk. En de handen op de bovenbenen. En maak het stil en zacht van binnen. En je vijf vingers vanuit de navel, onder de navel ademen. Bij elke inademhaling ga je onderbuik. Heel naar voren en uit. Trek je tussen samen. En naar voren, uit, samen. En verleng je borstkas ook ondertussen. Schouders zijn ter hoogte van de bekken. Lichte curve in de onderrug. Breng je borstkas naar voren. Breng je abdomen. Zet je kruin omhoog. Zet je kruin omhoog. Zet je kin wat omhoog. Nadat je je hoofd balanceert op je hals. Schouder laat je vallen, ellebogen naast het lichaam. Ga naar binnen. Verbind je terug met je intentie. Dat je daarnet uitsprak. Bind jezelf terug met je ademhaling. Je voelt de ademstroom door je lichaam. Observeer jezelf. Observeer het effect van deze yoga-sessie. Waar heb je stroming? Waar heb je warmte? Waar is de losgekomen? Waar is de ruimte? Je kan ook observeren waar is er nog geen ruimte. Dat is ook oké. Dan weet je van, er zijn nog groeimogelijkheden in. Zo fijn. De volgende keer kan ik iets anders losmaken. Heb ik er iets om naar uit te kijken. De handen voor je borstkas. Stel maar je duim, je borstkas iets omhoog. Je kan maar iets meer zakken naar beneden.
Verbind je hart met je derde oog. Breng je handen omhoog. Verbind het denken terug met je hart. Breng het naar beneden. Open zachtjes je ogen. Namaste.